De brief aan de Kolossers. Haadstik 1. Van Paulus, apostel van Kristus Jezus, troch Gods wil. En van uw broer Timotheus, aan Gods volk in Kolosse, uw leeuwige broren in Kristus. Genade en vrede mij immer joen worden van God uw Heit. We brengen altijd een dank aan God, de Heit van uw Heer Jezus Kristus, zo vaak wie voor jemme bidden. Want we hebben jet van jemme leeuwen in Kristus Jezus en van de liefde die jemme hebben voor Gods hele volk. Die beide hebben jemme om jem hoopje op het heil dat voor jemme wijlijn is in de hemel. Daar hebben jem jeder al van jet, doet de tijding oer de weerheid het blied boodschap ta jemme kwam. In de hele wereld draagt dat boodschap vrucht en vrijdet hem uit, likos dat bij jemme gien is, zonder dat jemme van Gods genade jet hebben en die kennen leert hebben, zodat die in weerheid is. Zo hebben jemme het leert van uw beste Epaphras, ek een tsjinstfeind, die als een trouwe tjener van Kristus us helpt. Hij had us ek verteld van de liefde dat de geest jemme ta aanzet had. Daarom dochen we geen lichten, maar bidden voor jemme, zonder dat we dat jet hebben. We vregen God dat jemme de volslijne kennissen van zijn wil wittelit, met alle wijsheid en inzicht die de geest jouwt. Dan zullen jemme zal libje, likens dat de Heer takkomt en hij dat graag zocht. Vrucht dragen in allerhande goed wurk en aanwinnen in jemme kennissen van God. Dat jemme zo sterker worden mij door de macht van zijn heerlijkheid, om alles te verneren en te verdragen, en om mij vreugde de Heit te tanken die jemme waardig achter had om een aandeel te hebben in het erfschap van de heiligen in het rijk van het licht. Hij had us uit de macht van de duisternis helle en us oerbracht in het koninkrijk van zijn levenszoon. Troch hem hebben we de verlossing, de verjouwing van de zonden. Hij is het beeld van de onschendbare God, de eerstbenne van de hele schepping. Want in zijn hand is alles schepen, in de hemel en op aarde, wat men schen kan en wat men net schen kan. Het zij vorsten, heerskers, gezaghebbers of regeerders. Alles is door hem schepen en hij is het doel van alles. Hij zelfs komt voor alles en in meenschap met hem bloeit alles bestaan. En hij is het hart van het lichaam, dat is de tsjerke. Hij is het begin, de eerstbenne uit de deden, dat er oer alle boeren de heegste wezen zou. Want God zelfs had zijn hele wezen in hem wenje laten wollen, en troch hem alles weer met hemzelf vermoed zoen wollen, wat op de aarde en wat in de hemel is. God had vrede sletten troch het bloed dat zijn zoon aan het kruis stwat had. Ek jemme stienen eenres vier van God aan en stienen als vijanden voor hem oer, likos uit jemme verkeerde dieden wel blikken die. Maar nou had God jemme weer ta hem bracht in Kristus zijn lichaam van vlees en bloed, troch zijn die om jemme in zijn eigen heilig en zonder lek of brek te maken. Maar dan moeten jemme wel vast bewattelen blijven in het leven. En jemme net aanbrengen litten van de hoop dat het blied boodschap van spreekt. Dat blied boodschap hebben jemme jet. En het is verkundigen aan alle schepsel op aarde. Daar ben ik, Paulus, een tsjinstfeind van worden. Op dit stuit ben ik blied dat ik voor jemme leien mij. En ik volg je troch het leien in mijn eerst bestaan aan, wat er nog mankeert aan de beneringen van Kristus voor zijn lichaam, dat is de tsjerke. Van die tsjerke ben ik een tsjinstfeind worden, nevens de opdracht die God mij voor jemme joen had om zijn woord in al zijn rijkdom bekend te maken. Dat is de verborgenheid die in alle eeuwen en zolang er mensen west ha bedutsen blijven is, maar die nou aan al Gods heiligen bekend maken is.
God woe harte witten dwaan hoe wondere heerlijkheid die verborgenheid in had onder de heidenvolken. Dit is de verborgenheid. Kristus is in jemme. Hij de hope op heerlijkheid. Hem verkondig je wie. Wie vermoeien en leren elkenien in alle wijsheid om elkenien volslijn te maken in Kristus. Daar vrot en vraam ik voor. Zo werkt Gods kracht mijn macht in mij. Haadstik 2. Ja, ik wilde jemme weten hoe zwiere strijd ik voor jemme heb en voor de mensen in Laodicea en voor zoveel die mij net van ons kennen. Soks doch ik dat ze van harte bemoedigen worden en in een leefde verboen worden met en de hele rijkdom van een wis inzicht krijgen, de kennissen van Gods geheim, Kristus. In hem lezen alle schatten van de wijsheid en kennissen besletten. Ik zeg dit, dat net één jemme mij mooie praatjes verriefelen zal. Want al ben ik mij het lichaam aanwezig, mij de geest ben ik bij jemme en ik ben blij dat ik zag dat er bij jemme goede water is en dat jemme vaststaan in jemme leven in Kristus. Daarom, nood jemme Kristus Jezus als de Heer aangenomen hebben, lip je nou ek in gemeenschap met hem. Blijf vast bewattelen in hem, laat jemme op hem bouwen en wordt bevestigen in het leven, like als jemme leert is. Wees klerenbare dankbaarens. Denk erom dat geen een jemme in een besnijing neemt met de menselijke wijsheid die het oors net is als bedragerij zonder inhoud. Ze volgen daarbij alleen maar menselijke oerlevering, de eerste beginsels van deze wereld en Kristus net. Want in hem wennet het volslijne wezen van de Godheid als in een lichaam. En jemme hebben in hem deel kregen aan die volslijnens. Hij stiert boven alle geestelijke macht en voer. In een gemeenschap met hem ben jemme ek besnien zonder mensgehanden, maar met de besnijenis die van Kristus komt, die bestiert in het allezen van de zondige natuur. Jemme binnen mij hem begroeven troch de doop en zou ik in een gemeenschap met hem opwekken met jemme leeuwen in de macht van God die het hem uit de doden opwekken had. En jemme wie een eeres deer troch misslagen en de onbesnienens van jemme wezen. Maar God had jemme met hem libben maken troch us al us misslagen te verjaan. Hij had het schuldbewijs dat mij al zijn foarskriften us weer uitskraben. Hij had er mij aanrekenen met er het aan het kruis spiekeren had. Hij had de machthavers en regeerders ontwapenen en ze in het openbaar te kijk zet en zo had er in Kristus oer haar triomferen. Let daarom net één jemme oordeel om wat jemme eten en drinken of op het stuk van een feestdag, nieuwe mannen of sabbat. Dat binnen alleen maar schaden van de toekomende dingen. De werkelijkheid zelfs is Kristus. Let geen een jemme veroordelen, met er nog had aan sabere nedergens en het vereren van engels, dat er als inwijde schoen hebben zoe. Sanien blaast hem zonder reden op, met er uit is op dingen van de wereld. Maar hij houdt hem net aan het hart, Kristus. Troch hem wordt ons het hele lichaam verzwargen en mij zien, bannen en zinnen bienwaar houden en zadwande waakst het, lik als God het jouwt. Jemme binnen mij Kristus de eerste beginsels van de wereld aanstoorn. Waarom litte jemme dan regels oplezen krijgt als libben jemme nog in die oude wereld? Kom je net aan, pruw daar net van en blijf daar aan? Al die dingen binnen daarvoor om troch gebruik te verdwijnen. Dat binnen maar menselijke foarskriften en lerings. Er wordt wel van beert dat die wijsheid binnen troch haar eigen onrette eretjenst, sabere nedergens en het kastijen van het lichaam, maar ze hebben geen waarde. Het is alleen om het zondig aard te bevredigen. Haadstik 3. Jemme binnen mij Kristus werd te libben roppen.
Zet het hart dan op wat boppen is, daar Kristus op zijn troon zit aan Gods rechterhand. Zet het zin op wat boppen is, net op wat op aarde is. Want je me binnen al verstaan en je me vieren libben is tenij met Kristus verborgen in God. Als Kristus je me libben verschijnt, dan zullen ik je me met hem verschijnen in heerlijkheid. Meid je dan een eind aan al het irdske in je me, horkerij, onzuiverens, hartstocht, kweerbegeerte en de inklauwerigens die het aangoorderij is en net oors. Want om zulke dingen komt Gods grieme oer hart die het net om 6 jaar willen. Je me have ek eenris in die zoenden te houden, doet die je me libben wenen. Maar nou moet je me mij al soks brekken, mij lulkens, opleppenens, lulkaardigens, rabberij en smulsk praat. Verliegen waren net langer, want je me have het aard van de oude mensen mij al zijn praktijken voordien en het aard van een nieuwe mensen aangenomen. Die wordt zo te vieren kennissen vernijd dat hij begint op zijn schepper te lijken. Dan is het liekevolle of men Griek is of Jood, besniene of onbesniene, barbaar of skiet, slaaf of vrije, maar Kristus is alles en in alle gere. Je binnen troch God uitkezen. Hij had jem heilige en had jem leef. Neem dan innerlijke barmhartigens aan, minlijkens, nederigens, vriendelijkens en geduld. Verdragen waar en verjouwen waar als de ene wat op de oren tjen had. Liek als de Heer jemme verjoen had, zo moet jemme een waar verjaan. Boppe dat alle jaren moet jemme de leefde aannemen, de baan die geer bient te een volslijne eenheid. En let de vrede die Kristus jouwt in jemme herten regeer je, want daar had God jemme te roepen als leden van één lichaam. En wees dankbaar. Het boodschap van Kristus moet oervloedig onder jemme wenje. Leer en verman je en waar in alle wijsheid. Sjong God in jemme herten in dankbaarens lof, met psalmen, lofzangen en lieden zat de geest die in jouwt. En wat jemme ek dogge, in wurd of diet, doch dat alle keren in de naam van de Heere Jezus, met jemme God de Heit dank brengen troch hem. Vooral je wit jem plak voor jemme maalje oer, liekes dat voeg jouwt voor christenen. Maalje have jemme vooral je leef en doch net verantelijk zijn haar. Ben, doch in alles zat jemme aden zisse, want samt met God bij de christenen het leien. Heiten, nietel je jemme ben net, oors worden ze vaak mismoedig. Slaven, doch in alles zat jemme eerst master zisse. Net om haar naar de eigen te zien en om bij mensen in de gunst te komen, maar oprecht van hart, uit ontzag voor de Heer. Wat jemme werk ek is, doch het mij inmoed als werk voor de Heer en net voor mensen. Jemme witte ommers dat jemme van de Heer het erfdeel als leen barren zullen. Want Kristus is de wiere master die jemme tjenje. Want wat onrecht docht, zult zijn vertjenne leen krijgen. God loekt net één voor. Haadstik foar. Masters, doch jemme slaven, liek en recht, want jemme witte dat ek jem een master have in de hemel. Houd aan mij bidden, wees daar wacht en dankbaar bij. Bid tegelijk ek voor us, dat God us een goede kans aan mij om zijn boodschap te brengen, om zadwaande de verborgenheid van Kristus jaren te litten. Daar ben ik nou ek om in de boeien slaan. Bid voor mij, dat ik het krijgsap bekend met mij als ik het onder woorden brengen moet. Geen in alle wijsheid met de net-christenen om. Neem je me kans waar. Je me spreken moet er altijd een invallen en kruidig wezen en je me moet weten hoe je hem elke nien te reden staan kennen. Tychicus, uw lieve broer, trouwe helper en maat in het tsjinst van de Heer, zul je me alles oor mij vernijen. Hem heb ik krekt mij dat doel naar je me tastjuurt, dat je me witte zonen hoe het er mij us vaststeert en om je moed in te spreken.
Mij hem stuur ik Onesimus, uw trouwe en lieve broer, die het een van jemmes is. Hoe het hier alle jaren is, zullen ze hem vertellen. De groetenis van Aristarchus, die het mij mee vastzit, van Marcus, Barnabas zijn omkesister. Oer hem hebben we al Oanwizings om hem gastvrij op te nemen als bij hem komt. Ook de groetenis van Jezus, die Justus neemt wordt. Die treien binnen mijn enigste Joodske meewerkers voor het koninkrijk van God en ze binnen een grote troost voor mij worden. De groetenis van Epaphras, die het ook uit Kolossen komt, een tsjinstfeind van Kristus Jezus. Hij streed al aan voor jemme in zijn gebedens, dat jemme vaststaan maaien, als meesken zonder lek of brek, die het vast oortjoegen binnen van alles wat God wil. Ik dwar van hem verkleer je dat er tegen zijn best docht voor jemme en voor de meesken in Laodicea en Hierapolis. De groetenis aan jemme van Dr. Lucas, uw vriend, en van Demas. Doch de groetenis aan de bronnen in Laodicea en aan Nympha met de gemeente die bij haar aan huis komt. Als deze brief jemme voorlezen is, moet jemme daarvoor zorgen dat er ook in de gemeente van Laodicea voorlezen wordt. En jem moet die uit Laodicea lezen. 16 Archippus, zorg je ervoor dat je de tsjinst die je in opdracht van de Heer opgenomen hast, goed waarnemst. De groetenis, met mijn eigen hand, Paulus. Vergeet net dat ik vastzit. De genade was mij jemme.